Hallo allemaal vrienden, vandaag laat ik zien hoe je Python downloadt en installeert op Windows. Er zijn dus twee opties. Handmatig. Open een browser en typ Python download. Ga naar de eerste link, klik op Download Manager, ja, open deze map en klik op Install Python, ja. Daarna openen we het. Of je gaat naar de Store, Microsoft Store. Hier typ je Python. Oh, nou, ze heeft het al gevonden. Kies de versie die je nodig hebt, ja. Je kunt Install Manager nemen of 3.12 of 3.13. De nieuwste versie is dus 3.13 en je klikt op de knop ophalen, waarna de installatie begint en je het kunt gebruiken. Dat is alles. Dit was Edward. Tot ziens allemaal.